Als 2-jarig jonkje wenne Marcel Bidesi uit Hoorn in de Ljouwerwijk Heegterp-Skieringen. Hij rek al bjatjend in het wetter van een fever. Zijn omke helm eruit en 2 polities die toevallig voorbij kwamen brachten hem naar het ziekenhuis. Dat wie maar goed hek, want Marcel moest reanimeerd worden. Kerstbuis joeg hem onderwijs achter in de auto, mond-op-mond beademing. Nou moest je de man elkaar weer, met Marcel zijn gezin. En toen had ik echt bij mezelf, weet je wat, ik trek de stoute schoenen aan. Facebook is een heel mooi medium en ik ga het op Facebook plaatsen en ik ga kijken wat er gaat gebeuren. Nou, en hier staan we dan in één keer, na 37 jaar. Is dat wat? Ja, dat is echt gewoon de kracht van sociale media, merk je dan. En ik schrok daar gewoon echt van. En, maar wij schrokken ook hoor, want ja, na 37 jaar, hè, ja. daar had ik het met Jan ook over. Ik zei ja, het is, je geeft het wel een plek, want dat hoort ook bij je werk natuurlijk. Ja, ja. Maar dan heb je toch wel even oh ja, dat is ook zo. Ja. En als je dan hier staat, ik neem je niet weer op schoot hoor. Nee, dat zou ik ook niet doen hoor. Maar als je dan hier zit met je kinderen en denkt, nou, het is toch prachtig dat het goed gelukt is. Ja, absoluut. Ja, dan kijk, ik ben gewoon sprakeloos. Ik ben gewoon echt sprakeloos. Ja, dat is gewoon. Je blijft wel doorpraten, ja, maar ja, het is wel hartstikke mooi dat je het allemaal vertelt, hoor. Ja, dat is Schitterend. gewoon, qua emoties komt er gewoon een hele hoop los in één keer. En denk je bij jezelf, joh, je hebt hier gewoon 2 helden staan gewoon, die mijn leven gewoon hebben gered. Het was voor ons ook wel heel bijzonder. Ja.